Nou, ik ben 5 minuten binnen en ik heb alweer iets hoor. Slecht hoor, Christy. Met mijn pannenkoekengezicht. Goedemorgen. Het is vandaag, zoals je ziet, ik vermom me als een truidag. Deze trui van Gerald is dus alleen maar heel erg fijn. Lekker groot. En verder ga ik aan school werken vandaag en moet ik een aantal dingetjes halen, denk ik. Ik moet misschien wel een keer die trui uit als ik de deur uit wil. Maar ja, hij zit zo lekker. En ja, verder moet ik daar even de vlog editen en uploaden. Ik heb hem wel al naar mijn laptop gestuurd en geopend. Maar toen viel mijn laptop uit, dus daar heb ik vrij weinig aan. En mijn telefoon is ook nog maar 2%, dus daar heb ik ook vrij weinig aan. Dus dat gaan we eerst even fixen. En dan ga ik eventjes lekker ontbijten, denk ik. Want ik heb alweer honger. En ik heb heel veel zin in mijn thee. Mijn thee. Yeah. Oké, Christy, goed. Waar moet je heen dan? Moet je weer een kippetje hebben? Zitten. Oeh, mijn vinger erbij op. Ik heb de vlog geüpload en geëdit en hij is best wel kort, moet ik zeggen. Dit weekend hebben we niet heel veel gedaan. Jammer hè, met die corona. Maar goed, het moet. We kunnen even niks anders, denk ik. Anyways, ik ga naar... Luna staat bovenop de bank. Luna, wat ben je aan het doen? Oh ja, ga er dan maar snel vanaf hè, boefje. Oh, daar pist in de box. Ik zeg wel niks meer. Maar goed, ik ga denk ik eventjes omkleden nu. Even iets aan mijn gezicht doen en even mijn haar doen. Want dit ziet er echt niet uit. Ik ben net een zwerver vandaag. En dan gaan we toch echt even de deur uit. Gaan we wandelen naar de city en eventjes naar de Hema. En jullie zijn vandaag heel erg druk, hè poepies? Ja, jullie zijn lekker druk. Wil je me iets vertellen, Luna? Wat wil je vertellen dan? Lekker, dank je. Wat kom jij doen hier, Robbie? Ga je naar boven? Dank het niet, vrienden. En ik ben vandaag helemaal in het zwart. Lekker mijn kooltruitje aangedaan en mijn flarepants. Maar dan geen zwarte schoenen, dat is dan ook een beetje jammer. En ik heb er een bruine toet van gemaakt, zoals je ziet. Moet daar even goed uitsmeren nog. Beetje veel. En de rest van mijn make-up moet ik ook nog eventjes doen. Lekker lui en een staart gedaan. Easy peasy lemon squeezy. Nou, zoals je ziet is mijn wimper een eigen leven gaan leiden. Dit is echt heftig. Nou, dat is ietsje beter, denk ik. Met mijn pannenkoekengezicht. Hij heeft wel leuk. Nou, ik ben 5 minuten binnen en ik heb alweer iets hoor. Slecht hoor, Christy. Lekker bij de Hema. Ice coffee. En dat is nou. Nou, ik heb mezelf weer niet in kunnen houden. We hebben super lekker ijskoffie gedronken met een, hoe heet dat, appelbol. Die zijn echt de best van de Hema. Als je nog nooit gehad hebt, you stupid, go check it out. Of misschien beter niet trouwens, want je wordt er meteen verslaafd aan. Maar goed, anyways. Ik heb dus ook die jas gekocht. I know, right? En deze. Echt zo mooi. Deze is van Riverdale. En normaal zijn deze €50. En ik heb hem echt al 100 keer voorbij gewandeld. En ik dacht telkens, oh, is zo mooi, oh, is zo mooi. En nou was hij voor €25. Dus ik dacht, die moet mee. En ze hadden van Riverdale. Ze hadden van Riverdale ook kaarsen. En ik heb 2 bruine kaarsen meegenomen. Ik zal er even eentje uitpakken. Kijk, dit is een beetje grijs met een... toch wel warme tint. Hij past zich een beetje aan de omgevingskleuren, denk ik. Very nice. En ik heb zo'n tijdsklok ding gekocht.
die je kan aansluiten aan het aquarium van de visjes. Zodat het licht gewoon op dezelfde tijd telkens aan uitgaat. En niet wanneer ik bedenk van, hé, dan moet ik ook even aanzetten of uitzetten. En we zitten weer in de auto. Ik heb uit alle enthousiasme meteen mijn nieuwe jas aangetrokken. Even kijken of ik niet weer tegen een lantaarnpaal aanrij. Of iets anders. Oké, okay. We're safe, let's go. En ik ben trouwens nu onderweg naar papa en mama. Want daar ga ik vanavond eten en blijf ik ook weer lekker slapen. Een keertje. Want morgen heb ik een afspraak bij de osteopaat. Gaan ze weer eens even mijn rug recht zetten. En dat mag ook alweer een keer gebeuren. Want na die ene keer dat ik toen gevallen was met skileren. Ja, aan de linkerkant van mijn rug is het allemaal wel een beetje bijgetrokken. Maar de rechterkant, als ik opsta van de bank, dan ben ik nog steeds een oma. Dus dat willen we niet. Dus ga even kijken of we daar iets aan kunnen doen. Misschien dat ik wel oefeningen mee krijg of zo. Dat krijg ik eigenlijk bijna nooit bij de osteopaat. Maar het zou misschien wel goed zijn voor mij om een keertje weer te gaan sporten. Luilak dat ik ben. Oh my god, ik was aan het zingen en die jongen die naast mij in de auto zit, die lacht mij echt uit. Ik keek hem echt recht aan. Ik kijk zo naar rechts en opeens kijkt hij me aan en moet ik keihard lachen omdat ik aan het zingen was. Oh, daar durf ik niet te kijken. Ik schaam me echt. We zijn er alweer. En papa en mama zijn zelf nog niet thuis. Even just koeken doen, want dat zal het shorts er wel zijn. En het zal wel heel erg happy zijn om mij te zien. Ook al heb ik hem gisteren al gezien, maar shorts maakt er niet uit. Als ik hem 2 uur niet heb gezien, is hij ook al helemaal blij. Sjoosje! Hi, baby! Hi! Oh, is hij blij? Is hij blij? Ja! Jij laat mij niet met rust, hè? Jij laat mij niet met rust, hè? Ook niet als ik op de wc zit, hè? Potverdorie! En we eten bloemkool, broccoli taart. My favorite. Nou, ik ben nu heel eventjes bezig met een volgende meeting. Die gaat dadelijk starten, ik denk over 1 minuut. En verder zit ik trouwens op Julie's kamer heel eventjes. Want dan kon ik even rustig met mijn laptop aan de gang. En ik heb net eventjes met Nicole gebeld. Want ik moest een interview doen met iemand voor de design- en printkant. Mensen die in de marketing werken bijvoorbeeld. En ja, daar was ik dus mee bezig. En ik moest iemand interviewen. Ongeveer 3 mensen moest ik interviewen. En daar was Nicole natuurlijk perfect voor. Want die zit in Dubai en die doet zulke dingen. En die doet hele gave dingen. Dus zij is de perfecte doelgroep daarvoor. En daarom heb ik haar eventjes geïnterviewd. En verder hebben we natuurlijk ook heel erg gezellig gekletst. Nou, ik denk dat de meeting gaat beginnen. Want er wordt al een video gespeeld. Ter informatie, denk ik. Dus ben benieuwd. Tot zo. Het is tijd om eventjes te chillen. Ik heb eventjes... Ja, dit stond nog in de koelkast en het moet nog op. Dus ik dacht, ik ga gewoon eventjes een cocktailtje knallen. We gaan dadelijk even Love Island kijken. En ik hoor er Cool Best bij. Ik denk dat dit wel lekker is. Nou guys, echt een aanrader. Dit is echt super lekker. Dus deze haal je gewoon bij de Albert Heijn. Passion Exotic Flavor. En Cool Best met mango. Echt top. En liefde gaat door de maag, dus ik heb wat chippies en knapperige shizzle voor te dippen. Doe maar, chic. Er wordt verder nergens rekening mee gehouden. En het is weer tijd om naar bed te gaan. Eerst even tanden poetsen. Soms sta ik te echt kijken van hoe lang mijn wimpers eigenlijk zijn. Zonder dat ik een serum gebruik. Want ik heb er wel een serum, maar ik ben telkens lui om die te gebruiken. Ik heb dit nog niet eens een keer opengemaakt. Like, oké. Okay. Maar ja, ik vind het ook niet echt nodig, moet ik zeggen. Nou moet ik wel eerlijk zeggen dat deze langer zijn dan die. Wow, misschien komt dat trouwens omdat ik vaak op mijn linkerkant slaap. Dus dat mijn wimpers
meer te laaien hebben aan die kant. Nou, het was dus eigenlijk helemaal niet de planning dat ik hier zou blijven slapen. Schattig beertje, hè? Zo cute. Oké, anyways. Het was dus niet de planning dat ik hier zou blijven slapen. Want ik zou gewoon eigenlijk maar één nachtje blijven slapen. En dat zou zijn zaterdag op zondag. En toen zei Gerald, blijf je anders gezellig slapen maandag of zondag? Toen zei ik, oké. En nou is maandag. En toen had ik opeens een afspraak met de osteopaat morgen. Dus daarom ben ik nou bij mijn ouders aan het slapen. Dus dat ik daar vanuit hier morgen naartoe kan. Anders moet ik weer terug naar Breda. Helemaal terug naar Eindhoven voor de osteopaatafspraak. En dan weer terug naar Breda. Dus dat is niet logisch. Maar ik heb morgen wel school om 3:00. Dus ik ga morgen na de afspraak met de osteopaat om 9:00 wel door naar Breda. Oh, heel verhaal. Maar goed. En dus heb ik eigenlijk vrij weinig kleding meegenomen. En dit jurkje wat ik nou aan heb eigenlijk, is mijn vaste opstapjurkje. Ja, ik ben zo'n slecht persoon. Ik match dit. Dit is gewoon een jurkje van de Zara. Echt zo'n shirt wat dan zeg maar gewoon een lang shirt is. Dus die draag ik eigenlijk gewoon vast op stap. Want je kunt er telkens een ander jasje onder doen. Een panty eronder doen. Andere schoenen onder doen. Dus het is altijd heel erg leuk te matchen. Dus dit is eigenlijk mijn vaste opstapjurkje. Want ik vind hem gewoon super chill. Heel erg. Maar ja. Dus ik had die meegenomen. Want ik, ja, je weet maar nooit wanneer je op stap gaat of niet. En dat is dit keer dus niet geweest. Vanwege corona. Dus toen heb ik besloten dat ik dit jurkje maar als pyjama ging gebruiken vandaag. Dus ja. Tada. En morgen zal ik dus ook niet echt iets speciaals hebben. Misschien dat ik van jullie een trui steel of zo. En ja, dat was het al een beetje. Ik denk dat ik nou nog heel eventjes Keeping Up With The Kardashians ga kijken. Addicted. En dan ga ik lekker slapen. Dus, oh kijk, ik heb trouwens een armbandje gekocht. Die roze. Van Pink Ribbon. Dat is, even kijken, zie je het logo zo? Ik denk het wel een beetje. Dat is dus een armbandje waarmee je Pink Ribbon steunt. En Pink Ribbon, voor de mensen die het nog niet kennen, is een organisatie die helpt voor onderzoek of voor mensen met borstkanker. Zeg maar alles omtrent borstkanker en de patiënten. Dus nou ja, mijn moeder heeft borstkanker gehad, dus dat is voor mij wel een speciaal onderwerp. Dus als ik dan zie van, ze hebben een nieuwe armbandje van Pink Ribbon en daarmee kun je ze steunen, dan ben ik meteen helemaal enthousiast. En ik hoop dat jullie dat ook zijn, dus ga alsjeblieft zo'n armbandje halen, want ze zijn en heel erg leuk en je steunt ze. Dus je doet het ook nog voor een heel, heel, heel erg goed doel. Nou goed, ik heb weer genoeg geluld. Ik ga eventjes lekker Keeping Up With The Kardashians kijken. Bedankt voor het kijken. En ik hoop jullie morgen weer te zien.